Jimmy Nelson, de wraadverneemde fotograaf, die de schimmte en de waardigheid van ons eigen culturen over de hele wraad vestlijn had, is nou Delstrutsen in Friesland. Zijn nieuwste expositie, Ode on Nederland, Ode on Friesland, is te bewonderen in Museum Dokkum. Ik woon al heel lang in Nederland. Het is niet om te horen met mijn slecht gesproken Dinglish. Bijna 30 jaar. Tot net voor de pandemie was ik altijd onderweg. En altijd onderweg ver weg. Op zoek aan iets. Dankzij de pandemie, een jaar of 3,5 geleden, was ik verplicht om hier te blijven zitten, stil te zitten, andere dingen te voelen. En om te realiseren dat de mooiheid en de liefde dat ik wou ontvangen van de mens was ook net hier te vinden om mij heen. Hoe ben je zo hier terechtgekomen, hier in Dokkum, hier in Friesland? Een hele bijzondere vrouw heeft mij gevonden, of ik heb haar gevonden. Ze heet Anke. Ze heeft enorm veel betekenis voor dit omgeving. Zij beheert de rijkdom van cultuur en kunst. En dankzij haar heeft zij mij een hand, letterlijk een hand, vol met liefde gegeven. Heeft mij hier naartoe gebracht. En dankzij haar had ik dit deel van het project kunnen manifesteren. Ik heb hem in de kunde gebracht met dit mooie stukje Nederland. En toch wat hij voor de camera had, is hij inspireerd terug wat wij binnen. Boven dat is er ook het hele mooie boek wat erbij zit, Between the Sea and the Sky. En dat boek is gewoon overal te koop. En natuurlijk prachtig dat het eindproduct hier nou ook te zien is. Wat heb je met Jimmy Nelson en het boek? Eigenlijk tijdens het huwelijk hebben we het eerste boek van hem gekregen. En dat we voor u eigenlijk de families die samenkomen en ik en de familie die uitstiet eventueel. En dat is eigenlijk de verbinding van u. En ja, het is een fantastische fotograaf, dus de foto's zijn super mooi.